Hey, maar dit is toch wel, hoe zou ik het zeggen? Ja. De meest eerlijke vorm van werken in een bos met een dier wat dat zelf ook mooi vindt om te doen. Ja, dat denk ik ook. Hij is ervoor geboren. En houdt van werken. Hoe weet je nou, en die vraag stel ik dan aan jullie allebei, hoe weet je nou of hij het leuk vindt? Als hij het niet leuk vindt, doet hij het niet. Zo simpel is het. Als hij het niet leuk vindt of niet fijn vindt of het bezorgt hem pijn of ongemak of wat dan ook, dan staakt een paard. Simpel. Of hij gaat heel langzaam lopen. Ja. Een beetje met de pet ernaar gooien, maar dat doet hij niet. Nee, hij is, je merkt aan hem dat hij het leuk vindt. Oortjes erop, actief, wakker, alert bij de les, luisteren. Ja, dus daar zijn wij niet bang voor. Die weet wel dat het leuk is om te doen. Die mooie rollende R van u, waar komt die vandaan? Oh, heb ik een rollende R? Ja, die rolt behoorlijk, ja. Echt? Ja. Ja. Waar Ja. heeft uw wiegje gestaan? Soest. In Soest? Ja. Maar ik woon langer hier dan dat ik in Soest gewoond heb. Oké. Ja. En hoe kwam u hier terecht? Mijn man is van Maastricht en die heb ik in Amersfoort leren kennen. Dat ligt vlakbij Soest. En wat deed hij toen in... Hij zat in militaire dienst. Aha! Maar dan, als je in militaire dienst zit, dan zit je op een kazerne. En dat is niet echt heel toegankelijk voor meisjes van 20. Voor meisjes van 20, maar sowieso voor de burgerij. Dus, nee, maar op die militaire kazerne was een manege. En een vriendin van mij had haar paard daar staan. En hij was werkzaam op die kazerne, op die manege. Omdat hij de hoefsmederijschool gedaan heeft. En zo hebben we elkaar ontmoet. Zo simpel kan het gaan in het leven. Ja. En dan was het, wat gaan we doen? Ik zeg, nou, kom wel naar Limburg, joh. Wat gaan we doen? Was het meteen van wam, bam en ja. Liefde op het eerste gezicht? Ja, ook dat. En het was voor mij ook gelijk duidelijk dat ik wel naar Limburg wilde. Gelukkig. Nou, daardoor ben je Kerkrade geboren. Ja. Knip dat er maar uit. Ja. Nee, wij knippen niet. Nee. Nee, maar vertel, waarom benoemt u dat zo nadrukkelijk? Ja, ik vind mij het te niet zo pesten. leuk. Ja, dat is niet zo waar. Oké. Ik ga wel terug naar huis staan. Dat is zo'n happy ding. Ze was liever in IJzermargraten geboren. Maar ja, soms loopt het zo, hè. Ja. Ja. Nou ja, goed. Dat hebben we gehad. Zo is dat. En nu, is het trouwens toevallig dat... Ja, wij geloven niet in toeval, maar dat je nu pal tegenover je ouders woont? Of was dat echt wel een Nee, dat is achterliggende wel toeval. gedachte? Nee, dat is wel toe. Ja, wij kenden die mensen of die mevrouw die daar eerst woonde. En we waren op zoek naar een huis. En toen we wisten dat ze naar een verzorgingshuis zou gaan. Dus toen hebben we ze gevraagd als ze wegging of ze aan ons wou denken. En dat hebben ze gedaan. En Dus, jullie hadden altijd een goed contact gehad, dus jullie hadden de gunfactor ook? Ja, van de familie heeft ons gunfactor gegeven. Ja. Ja, we hebben heel veel geluk gehad. Dus, ja. Oh, daar komt de tweede kolos. De stagiaire. De stagiaire? De jongste teller. stagiaire. Oh, Ja. Hoe oud is die? Die wordt 4 Ja, in maart. Oh. Of in mei. Ik weet het niet meer. Nee, in mei wordt hij 4. Ja. Is dat in paardentermen dan een puber? Ja. Ja. En jij zegt, Grote puber. jij zegt dat echt met grote stelligheid, ja? Ja. En hoe pubert een paard? Nou, op de wei door het draadje gaan en dan op het stuk waar wat meer gras staat. Zo'n dingen. Dat doet hij gewoon. Ja. Ondeugend. Ondeugende fratsen. Dus eigenlijk is Maar wel leuke fratsen. leuke fratsen. Ja. Oké. Ja. Nee. Maar Heel lief. kunnen jullie al zien of er een goed werkpaard in zit? Ja, Ja? ik denk dat hij nog braver is als Kamer. Ja. Nog rustiger. Ja. Ja. Heel lief is die. Oké. Ja, dat is Ja. een fijn paard. Rustig Ja. paard. Is het familie van elkaar? Heel ver weg hebben ze dezelfde opa. Ze komen wel uit dezelfde fokkerij. We hebben ze in Bretagne gekocht. En ze daar ook opgehaald. Het zijn dus ook Bretonse trekpaarden. En, dus ja, er zit wel een connectie, maar volgens mij bij de opa.
Oké. ergens. Of overgrootopa of zoiets. Ja. Dus in Bretagne zijn ze heel zorgvuldig en zuinig op hun... Ja, Het is een dat kun je wel stellen. stukje cultureel erfgoed ook, dus Ja. eigenlijk, dat Ja. paard. bijna Ja. wel. Ja. Ja. En je kunt eigenlijk de Bretonners wel vergelijken met de Limburgers. Heerlijk chauvinistisch. Ja. Met, Bretagne is Bretagne, is niet Frankrijk. Nee. Nee. Ah, oké. Zo kun je Ja, het ja, zien. ja. Ja. Dat is voor de Limburger toch ook? Absoluut. Ja, Ja, en er is ja. niks mis mee. En dat is- hè? nee, Niks mis mee. Nee. Nee. En een beetje chauvinisme mag en trots zijn Ja. mag ook zeker. Ja. Maar hoe kom je dan zo'n paard op het spoor? Of is dat wereldje maar heel klein? Nou, nee, ja, Roel wilde altijd graag een koudbloed, hè, dus trekpaarden, koudbloeden. Maar hij wist niet zo goed wat hij wilde. Toen is hij met jou en Sanne, geloof ik, hè? Ja, we zijn naar Equitana in Duitsland, een heel groot paardenevenement. En daar waren een stuk of 15 verschillende rassen. En daar liep ook een Bretonner tussen. Ja. Ja, dat was hem. Dat was hem. Dat Dus was hij hem. zei, ja, en die krijg je in Nederland niet, dus we moeten naar Frankrijk. Ik zeg, nou, succes, want je spreekt geen woord Frans. En ja, zegt hij, dan moet jij maar mee. Maar jullie spreken wel paard. Ja. gelukkig wel. Ja, klopt. Ja. En de Bretonners zijn hele leuke mensen. Wat maakt Bretonners zo leuk? Nou, je hebt er eigenlijk al dat stukje Limburg, Ja? dat je dat samen deelt. En ze zijn gewoon heel vriendelijk en gastvrij. Ja. Nu ook, toen die kleine geboren is, hebben ze een heel pakketje opgestuurd, de fokkers. Met kleertjes erin, en chocola en een knuffel. En, Oh, wat leuk. ja, Ja. ja, superleuk. Ja. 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 Ja, zo'n warm contact. Mhm. Vrienden. Wanneer denk je dat Felix voor het eerst op een paard gaat? Van de zomer. Van de zomer. Eerst ik en dan hij. Oh, leuk. Ja. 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 En is dat dan op een van de trekpaarden of op de pony? Nee, op die pony. Oké. Ja, Die is dat is mak- de die- liefste. De liefste, Oh, vind ik. oké. Ah. Ja. Is dat ook eigenlijk jouw pony? Ja, van ons. Van Ja. ons. Van ons samen. Ja. Ja. En dat wordt ook nog, Nee, die is met pensioen. dat zei je net, ja, want die is 26. Ja. Ja. Oké. Maar daar kan Felix die kan daar nog op. Jawel, zeker. En dan kan hij daarna op die dikke. Welke dikke? Die daarachter staat, die Ja, ik denk vierjarige. die is Ja. dus, ja, dat denk ik wel. De stagiair. Want dat is de puber. de braafste. Ja, precies. Ja. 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 Goh, dus ja, jij hebt eigenlijk ook het grootste gedeelte van je leven tussen de paarden gezeten. Ja, vanaf dat ik 10 ben ongeveer. Ja. Thuis ook Ja. paarden? Ja, nou, we hadden niet zelf paarden, maar die vriendin waar ik net over sprak, die had ponies. Toen was het nog zo dat Slagharen, dat ponypark Slagharen, ging in de winter dicht. Ja? En dan besteden ze die ponies allemaal uit. Dus haar moeder huurde dan 2 ponies van Slagharen in de wintermaanden. En daar deden we van alles mee. En dan in het voorjaar gingen die weer terug naar Slagharen. En dan in de winter kwamen ze weer. En op een gegeven moment kreeg ze haar eigen paard. En ja, dan groeit dat toch uit. Dus, U was echt zo'n paardenmeisje Ja. vroeger. ja, Ja. ja. Maar echt paard. Meer paard als meisje. Leg eens uit. Nou, ik was niet het meisje met de leren rijlaarsjes en de roze schabrakjes. Oh, u was echt We wel... waren echt, we kregen gewoon ponies van de boer uit de buurt. En die werden uit de wei geplukt. En dan ging je lekker rijden met een hele groep. Geweldig, heerlijk. En daar leer je rijden. Ja, Ja, leer je zitten. en lekker vies worden. Absoluut. Ja, ja. Heel belangrijk. Is het nou, het woord toeval is al een paar keer gevallen. Ja. Is het nou toeval dat, want je kunt willen wat je wilt als ouders, maar je kunt niet afdwingen, bijvoorbeeld dat stel je hebt 2 zoons en je hebt een boerderij, Ja, je kunt dat niet afdwingen dat ze later de boerderij gaan overnemen. Dat Nee. moeten ze willen. zeker. Maar Ja. is Ja. dat nou toeval dat die 2 paardenmeisjes van jullie dat virus ook... Paardenmeisjes zijn geworden. Nou ja, nee, het is natuurlijk geen toeval omdat we al paarden hadden en we zelf ook een grote hobby aan hebben. Maar we hebben ook altijd wel voor ogen gehouden, als ze het niet leuk vinden, is het klaar, hè? Ja. Dat hoeft ook niet. Nee. Nee, het moet wel leuk zijn wat ze doen. Ja. En als, ja, de jongste heeft ook een hele tijd op turnen gezeten en zo nog wat andere dingen gedaan. Ook prima. Als zij het maar leuk vinden. Ja.
Ja, Je kunt dat ook nog combineren, hè? ook dat. ook Turnen dat. en paarden, Ja. hoe heet dat ook alweer? Voltige. Ja. Ja, Ja, dat kan ook nog. voor de lol dan Ja. misschien. Ja. Ja, dat hebben ze vast wel eens hier gedaan. Ja, dat wel. Ja, Denk- Maar dit is ook een virus. Je wordt ermee besmet en dan raak je het niet meer kwijt. Oké. Maar ik kan wel gewoon zo Ja, dicht bij dat jou wel. blijven Ja. ja? Ja. Ik loop Geen niet het risico. mondkapje aan, nee. Denk je dat papa dat jammer vindt dat hij er niet was? Ja, Ik dat weet denk het ik wel wel heel zeker. erg. Ja? Ik weet het wel zeker. Ja. Oké. Ja. Nou, Ja. doe hem dan in elk geval de hartelijke groeten. Gaan we doen. Kunnen we misschien nog even een fotootje maken? Kun je dat meteen even appen? Dat hij dat ziet op de trekker.